Mijn beste vrienden, ja, hier een kort bericht. Zo even doorgekomen. En laat maar beginnen om u allen te feliciteren met het feit dat zojuist bekend is gemaakt dat 25 februari niet langer beschouwd wordt als een nationale vrije dag, maar gewoon als een normale dag. Ik feliciteer alle strijders en ik buig voor degenen die gevallen zijn. Niet alleen maar op 25 februari. Niet alleen maar op 8 december 82. Maar allen die gevallen zijn voor het vaderland. Vrienden, het is een moment om blij te zijn en het is tegelijk ook een moment om je geliefden te gedenken. Drink overal waar u bent als u dat bericht hoort een glas koud water. Meer heb ik niet om u aan te bieden en ik weet dat koud water overal te krijgen is. Hé, hey, Sernamang. Respecti en blessie voor jou Allah. 25 februari. Die dag is geen vrije dag meer. En dat is de verdienste van de regering van Chandrika Prasad Santokhi. Beste vrienden, tot de volgende. Thank you.